Ja, tja. Hoppakee. Geweldig. Het, ja, het wordt de mooiste dag van deze maand. Ja, zeker. Het wordt de mooiste dag van deze maand. Het wordt de mooiste dag van deze maand, leren. Oh my god. Wie is het man? Dit is de mooiste dag van de maand. Hier knippen. Hier knippen? Van die zelf? Dat is mee. Ja, ik zit dus de hele dag in de auto, joh, want ik moet namelijk naar Oosterwijk in Noord-Brabant. Daar heb ik een opdracht. Ik praat een beetje zachter, hè, want ik word een beetje verzeld en het lijkt mij zien. Maar inmiddels kennen we wat loerder, dus dat scheelt. Maar ik heb een opdracht in Oosterwijk om te filmen. Dus dit zit wel een hinderrijden, maar het wordt wel een heel hoge ritme. Geweldig. Nou, later show even hoe dat is, daar in Oosterwijk. Maar ik zal nog eerst heen op de fiets naar Ljout, want Joert is tevreden. Ik dacht nog van ik heel even rond fietsen en dan fiets ik op de camera. Maar ja, ik heb de Joerenkamera bij. Toen weer een man die fietste dus de camera voorbij die camera weer op. Ik denk bliksem, dan heb ik al omteken. Neemt die man de camera mee. Zo, dat is allemaal ook in. Ja, dus heel veel werk. Hebben ze het vergeten of zo? Ik denk nou. Ja, ik zag rond daar. Ik denk van bliksem. Ik moet even kijken. Jij ziet er ook naar. Ik denk maar ja, is iets met de politie of iets dergelijks. Maar nee, dus, nou ja, goed. Nou, u staat er ook op. Geweldig. Nou ja, ben ik in één keer in Oosterwijk. Oosterwijk. Normaal ga ik naar Jumbo Boek of Jumbo Hoekstra, maar nog ik naar Jumbo Dennissen blijkbaar. En als ik het goed ha, dan laat ik achter de Jumbo. Vlakbij waar ik mijn auto nog parkeerd ha. Dat is een beetje het centrum van Oosterwijk. Het schiet ik wel een plakje te wezen, 20.000 mensen zijn wij daar. Dit is de bakker, ik mag dadelijk weer naar Ooster rijden, dus ik ga natuurlijk nog een mooi eind te gaan. Ik ga een hele uur mag ik nog rijden, dus ik moet alleen wat lekkers gaan voor onderwijs. Een Brabantse broeder. Dat is echt Brabants. Kijk, dit is gewoon een brood met, Ja. met vulling van amandelen, geen spijs en kruiden en kaneel en alles. Zo leuk voor jullie dan. Ja, heel zoet. Je kunt het warm en koud eten. Hele sappige Fries kruidenbrood zou ik zeggen. Ja. Oh, kaneel voor mij, hè? Kaneel of wat? Ja. Kruiden. De braadhierheid. Had ik nog een marktje ook wel. Ik heb vroeger al geleerd van RTL-verslagjouwer Jaap van Deurzen. Als je op een paard bent, dan mag je even een vis eten. Zo aan de staart. Zonder de staart? Nee, zo aan de staart. Zo aan de staart. Is het nou Oosterwijk of is het Oosterwijk? Oosterwijk. Oosterwijk. Ja. Oh, u zegt Oosterwijk, maar u zegt Het Oosterwijk. wordt geschreven met OI, zelfs als oorschot. Wat zeg je dat oorschot? Oh ja, wat als? Oorschot. maar Oh, dat is ook oorschot. OI. Ja, dat is ook ooit. Ja. Nou, prachtig jongen, Oosterwijk. Ik zou zeggen, geweldig. Geweldig. Zo, het is lekker waan, hè? Ongelooflijk. Dat zou van hier op oren dij. Ongelooflijk. Ja, eerst weer echt nog een maand liever, wie het misschien nog wel leider hier is op een sletten. En dan in één keer is het boven de 20 graden. Ongelooflijk. Hallo. Ja, vandaag met we juist het vuur uit. We moeten ergens beginnen. Ja, zoals in de zomer dit misschien. Ja, fantastisch. Het is hartstikke mooi. En dan worden mijn tietjes ook een beetje bruin. Maar ja, ik kan hier niet natuurlijk in mijn blote tieten gaan zitten. Nou ja, waarom niet? Nou, daar heb ik al bijna een keer een boete voor gekregen. Oh ja? Is dat echt waar? Nou, Maar bent u een buitenmens? Zou u zichzelf karakteriseren als een buitenmens? ja, wel ja. Als kind al. Het was vroeger een straf om binnen te moeten blijven. Het wordt belachelijk. Daklozen, er staat toch buiten? Ja, we zijn dakloos. Bent u dakloos? Ja, ook Oh ja? nog. En thuisloos en wezenloos. Maar nog niet hopeloos. Maar niet hopeloos, nee. Oké. Maar u bent dakloos, maar waar woont u dan als u dakloos bent? Ja, nee. Nou ja, Ah, nee, bij de nachtopvang natuurlijk. Oké. Maar dan wilt u geen huis meer hebben dan? Of is dat gewoon niet meer mogelijk? Ja, tuurlijk wil ik een huis hebben. Jouw huis. Mijn huis? ja. Nou, dat gaan we niet doen. Nee, maar
ik zit even in afwachting van. Oké. Want waar ik nou zit, grof gezegd, is een goedkoop kuthotel. En zo kom ik even snel van mijn schulden af. En dan kan ik weer opnieuw beginnen. Ja, oké, je hebt ook schulden, dus het is allemaal wat moeilijker, zou ik maar zeggen. Ja, compenserende factor. Het meeste is nou betaald. Van 10.000 sta ik nou nog op 2.000. Dus Geweldig. Problem with coffee in my hand. Nou. Flat white coffee. Yeah, thanks man. Do you want sugar? Yeah. Let's taste it. This is the normal coffee. Wat ben je voor lieve bakjes dit, jong? Oké, nou een bakje koffie. Almost choking on it. Oeh. Oh, sorry, but I was just not drinking it well. This is flat white, but It's a really soft flavor. Dit is shit, man. ja? Dat is helemaal niks. Ik zet aan hetzelfde koffie. Nee, ik Ja, nee, ik vind helemaal niks. Conclusie is, we kunnen je volle beter zijn koffiezetapparaat. Ja. Wat een shit koffie. Ja, je slappe hap, jong, maar wie echt fucking joe, man. Geweldig. Oh, shit. Hey. Dat is een grut, jongens. Een grut koffie. Dit is de grutste die er is, hè? Ja. Oh, hey. Yeah, it's Phone. it looks very better than the previous Yeah, one. this is better than yesterday. Yeah. Not the taste. Okay, this Ja, dit is gewoon veel beter. Ja, hè? Ja. Flat white. Dit is een flat white zat erbij, zo maar. Ja. Ja, dit is een flat white, ja, ja. it have a really flat taste, you know? Flat like white. Flat, yeah. It's Flat flat white, so flat. But you're normally not a coffee drinker, so we can, yeah. We can ignore everything. But Come on. you're a good Frisian. You're honest, so that's good. Of course. You're not saying, oh, this is great coffee. Geweldig. Hè? Vond je het leuk filmpje? Doe dan een toem omheen. Als meer zien, abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Omheen. Doe me omheen. Doe me omheen.